roethoofd is gedaan, dan is een muurtje eromheen. Hè. Moet 80 centimeter hoog zijn, anders mocht het er niemand op laten. En dan kunt je als een soort van veldheer over de, over de wie omtrek uitkijken. De king in his castle. Ja, zo wil ik het toch niet noemen. Nou? Maar ja, het begint er wel op te liggen. Ja. Gij zei het net, Ja. en daarom durf ik het ook te vragen. Je kent de polzitter, kent je het nog eventueel wel zien, want hij staat hier binnen. Is dit hier binnen, ja? Meugt het? Ja, Ja? kom maar even mee naar binnen. Kijk, en dan kunnen we misschien nog direct, want dat is altijd mooi, hè, om de kunstenaar ook in zijn atelier te zien, of in ieder geval door zijn atelier te zien gewoon. Kijk hier. Oh, Ruuk. Ja, dat kunnen omdat ik net gezagen heb natuurlijk. En daarachter staan een hoop van mijn beelden. En een gedeelte is bedekt met een lakentje vanwege de stof. Dat je niet dit als keer hoeft te poetsen. Ja, dat doet het toch wel, maar goed. Hey, als je heel veel, althans tenminste wat je me tot nu toe verteld hebt, heel veel inspiratie uit de Bijbel, uit het geloof hebt In gehaald. het verleden wel, de laatste jaren niet meer zo. Maar Oké. in het begin was het echt devoot spul, zeg maar. Ja, want ik kan er nog wel een paar dingen aanwijzen hier. Ja. Wat uit de beginjaren komt en dan heb je hier al zo'n engelke, hè. En dit is dan, nou ben ik even de naam kwijt, pelgrim. En hier had het heilige hart, hè. Dat kende wel, dat hartje met het vlammetje. Boah, die hand is hier mooi. En dan die hand erop. Dit is Jacobus, moest even nadenken. Jacobus met zijn Jacobschelp, dat kent iedereen wel. En door hadden nog een hele mooie meneer Kaplan, jij ziet hem niet, maar die is hier toch heel verdekt opgesteld. Oeh, is dat een pikante knipoog richting... Dat is in plaats van de monstrans het. Dat is een soort van reliquie uit zijn eigen verleden misschien wel. Ja, je kent het wel, hè? Ik bedoel, toen de verhalen van de kerk loskwamen, Ja. toen heb ik dit gemaakt. Ik bedoel, ja. Maar je hebt zelf nooit persoonlijk iets meegemaakt in de tijd dat je nog heel veel naar de kerk ging? Okay. Nee. Ik ken wel verhalen van onder andere klasgenoten. Hé, maar ik vind Den Engel, dit is fenomenaal. Dat is een mooi ding, ja. Potverdikkie zeg. Ja. Wat doet hij nog, hé? Ja, dat vraag ik me ook wel eens af, maar weet je wat het is? De laatste tijd ben ik met die kleine dingen bezig. Ja. Want zo'n groot beeld, mensen hebben er geen plaats voor, hè. Mensen wonen klein en mensen met geld gaan naar de galerie, hè. Die gaan niet naar de kunstenaar. Ah, oké. Die willen advies. En die komen ze hier niet vragen. Maar is er geen galerie die dit... Ja, hij heeft wel eens in de galerie gestaan. En het is ook wel eens bijna verkocht. Ja, bijna. Het is al 10 keer verkocht, maar dit schiet nooit door. Oké. Hé, maar religie dus... Ja, net als steen, dat is dan de blauwe schuit. Ik bedoel, het verhaal van de blauwe schuiten, ja, dat kende wel, hè? Ja, met de carnaval, ja. Ja, maar dat komt toch vanuit de middeleeuwen is het de blauwe schuit. Weet je wat het is, de blauwe schuit? Nou, het is het narenschip, hè? Ja, narenschip, ja. Ja, en het staat eigenlijk voor alle zotten en dwazen. Die moesten op die blauwe schuit en die werden met stokken van de kant afgeduwd. En dan moest je gewoon richting zee weg ermee. Daar staat hij voor. En ik heb er ooit een stuk over gelezen en vandaar, Ruud, heb ik dat beeld gemaakt. Ik heb hem ook in het groot. Kijk, de Jacobus is er ook in het klein. Dat is iets wat ik de laatste tijd doe. Dat verkoopt beter. Maar ja, verkopen. Ik bedoel, En dat die stokken dwars door het narenschip gewoon betekent dat zo van ze zien toch gedoemd te sterven. Want den boer die giet er zitten met een aantal gaten in de rol. Nee, je hebt daarboven die kruiken, hè. Die staan op die stokken. Ja.
En het is ook het drinkgelag natuurlijk. En het is ook geïnspireerd vanuit een schilderij van Hieronymus Bosch. Hij heeft er ook een schilderij mee gemaakt van de Blauwe Schuut. En daar staat ook in zo'n stok met zo'n kroeg staat in dat schip. En op dat schip zitten ze allemaal kersen te eten. En ik heb de grote, maar de Denen ook, in dat schip liggen allemaal kersenpitten. In de? Ja, in dat grote, daar liggen er ook kersenpitten in. Dus jij hebt ook weer iets van Hieronymus Bosch meegenomen in? Ja, en de kers is de vrucht van de wellust. Hè. Dus ja, vandaar het borduurde verder, zeg maar. Zien er nog meer kunstenaars die voor ook een lichtend voorbeeld of een inspiratiebron zien? Ja, toen ik jong was vond ik Dali heel interessant. Toen schilderde ik ook. Ziet je ook in het museum geweest? Welk museum? Ja, in Figueras. Nee, daar ben ik nooit geweest. Maar ik heb wel doen. Ja, moet ik doen. Fantastisch. Ja. Ik heb wel in Londen ooit, jaren geleden, ik denk dat is onderhand al 40, 50 jaar geleden, heb ik in Londen een hele grote expositie gezien van Dali. Ja, dat is fantastisch. Ja. Fantastisch, zeker. Ja. Toen ik op de academie zat, 35 jaar geleden, toen stierf hij. Ja, en toen, bijzondere man. Absoluut. Hartstikke gek. Maar, oh ja, de polshutter. Ik verwonder me er steeds weer over dat kunstenaars op de allermoeiste plekken wonen. Kijk hier, dus ik ga niet voorstellen. En hier hebben we ook eens een pelger. En hier zit de polshutter. Die heeft er altijd net 24 jaar, bijna 24 jaar op gezeten. Is het misschien alleen maar mooier geworden? Aan zich is het eigenlijk steeds mooier, hè? Maar ik ga hem niet terugzetten. Dan moet ik hem, bedoel hier, ja. Ik heb nog een mooie engel in schurken staan. Ik denk dat ik die er bovenop zet. En hier doe ik exposities met andere kunstenaars elk jaar, 1, 2, 3 keer. Ik heb nou in juni Agatha Siwek. Het zit me wel iets. Ja, dat zal zeker wel. Woont in Eversoort en zit ook bij Zeen, kunstenaarsclub Uthorst. En waar werkt hij mee? Met welk materiaal? Agatha, die had ik uitgenodigd, omdat, is gewoon interessant iemand. En toen vroeg ik wat ze dan ging plaatsen hier. En toen zet ze houten beelden. Ik zeg, ja, dat is leuk, Agatha. En ik dan, ja, je hebt vast nog wel wat anders, zegt ze. Ik zeg, ja, ik heb wel schilderijen nog waar ik nooit heb laten zien. Oké. Met oud werk. Ook dat schilderij wat hier net Hoogum hangt? Bijvoorbeeld? Daar hangt wel iets van mij, maar wat daar hangt, het meeste wat er hangt is van mensen die hier geëxposeerd hebben. Oké. En dan zei je van, dat wil ik wel hebben? Nee, ik koop of ik kreeg. Of ik ruil? Ruilen, nee, dat doe ik niet. Dat is appels met peren vergeleken. Ook, ja, zoiets, ja. Toen we hier net aankwamen, was dat ook al een trigger. Er staat art. Nou, dan weet iedereen wat er zich doorbeen op. Ja, dit is... Maar waarom staat er paards? Ja, aard is kunst, hè, en dat ben ik, Piet Sievers. En dat is paards. En paards is delen. Ja. Hè, en dat is wat ik hier doe, delen met kunstenaars. En de kunst laten zien van... Hebben we even mazzel dat je hier doet delen? Ja. Maar wat een maffe constructie is dat. Dat waren die silo's, hè. En elk deel, zeg maar, zat een andere soort graan. En dan werd dat gemixt. En hier zit nog een kelder onder van bijna 4 meter diep. Kijk, daar heb je de hoek. Daar heb je de wien liggen of zo? Nee, er staat een beetje water in. Ik ben er wel mee bezig, maar ja, oké. Ziet je mee bezig met als achterliggende gedachte? Ja, om er toch in een keer bij te trekken, maar onder zit een opening naar buiten. Ja. En van daaruit komt er ook water in. En ja, ik bedoel, hier zit je altijd bezig hier. Ik heb nog één allerlaatste vraag.
Dat is Jette van Gasteren. Is dat Lilith, hè? Dat ben ik. Ja, Lilith uit Blierik. Reuver. Reuver, ja. Zij heeft ooit een serie gemaakt over haarzelf en dan in samenwerking met beroepen, waaronder ook de beeldhouwer. En ik heb dit is een oud schilderij en ja, ik weet 1, 2, 3 niet van wie, maar dat is maar ja, mijn geheugen. Hè. Ik werd 71 zo terug, dus mijn geheugen gaat wel achteruit. Hier hadden die engel die ik hoogstwaarschijnlijk op die polar ga zetten. Die nou in schurken stiert? Ja, en dit is, hoe heet het, ik kom er niet op. Maar in ieder geval een schilderij, dat precies dit. En hier ligt me een bijtel en hier een hamer. Ja. En het gaat eigenlijk over het verhaal, hè, waar de beeldhouwer van droomt. Als je dan zo'n mooie dame gebeeldhouwd hebt, dat ze tot leven komt. En zij komt tot leven en kust mee. Ze is de muze van de beeldhouwer. Zij is de muze van de beeldhouwer.